Het is een moedige, sterke en heel trouwe held. Michel Vaillant is het rolmodel voor heel wat jonge kerels geweest die zijn strips verslonden alsof het niks was. En bij hen ook Thiago Monteiro, ex-Formule 1-rijder en nu één van de rijders op de Michel Vaillant Art Car. Ja, ik heb een groot deel van mijn kindertijd doorgebracht met het lezen van de strips van Michel Vaillant. En toen had ik eigenlijk niet gedacht dat ik ooit professioneel rijder zou worden. Het is dan ook leuk om te zien hoe mijn leven, hoe mijn carrière is geëvolueerd en ik nu eigenlijk een echte racer ben. Sinds 1957 zijn al meer dan 70 albums verschenen van Michel Vaillant. En sinds die eerste verschijning in het weekblad Kuifje is hij dus springlevend. Dat bewijst ook deze artcar aanwezig in het peloton van de TCR Benelux in Zandvoort. Ja, het was de bedoeling een hommage te brengen aan het werk van Jean Graton. Jean Graton die altijd werd beschouwd als een eenvoudige striptekenaar, maar die eigenlijk een groot artiest is met een enorm talent. En we hebben hem een eerbetoon willen brengen met deze wagen, die we samen met de hulp van onze artistieke directeur Dominique Graton hebben gedecoreerd. De Honda Civic had in Zandvoort uiteraard heel wat bekijks en het beruchte nummer 13 zag er dan ook heel goed uit, een echt kunstwerk. Maar vanwaar dit ontwerp? Eigenlijk is het de tekening, ik zal het u tonen, het is simpeler. Dit is de tekening, een tekening uit een album van 1975, waarin Michel Vaillant Clay Regazzoni in zijn Ferrari achtervolgt in de tunnel van Monaco. En we hebben deze tekening eigenlijk een beetje gebruikt als een snoeppapiertje. We hebben de wagen genomen. Kijk, dit is de achterkant. We hebben de wagen genomen en de tekening er eigenlijk volledig omhult. En dan krijg je dit ontwerp. We hebben dus eigenlijk de wagen gewoon ingepakt in een tekening. Honda Civic Artcar de Jean Graton. De Honda Civic Art Car werd tijdens de tweede meeting van het TCR Benelux bestuurd door Jean-Louis Daugier en Thiago Monteiro en stond ook op pole voor de eerste sprintwedstrijd. Maar jammer genoeg stak er toen een turboprobleem de kop op en de wagen moest terug naar de pits. Monteiro vertrok als laatste in de tweede sprintwedstrijd en maakte er een punt van om in de spirit van Michel Vaillant te blijven vechten. Ja, we hebben tot het einde gestreden, ja, inderdaad. We mochten zeker niet opgeven. Ik voelde eigenlijk al in de formatieronde dat er iets scheelde. Ik dacht even dat ik in de pitlane zou binnenkomen, maar ik heb dan toch maar de start genomen. Nu ja, het is niet gelukt. We moesten onmiddellijk binnenkomen. De heuvel was gelukkig snel hersteld en dan in de tweede wedstrijd heb ik me ontzettend geamuseerd. Ik denk dat ik ongeveer in iedere ronde een andere wagen heb ingehaald. Het was echt in de spirit van Michel Vaillant. Blijven vechten en... We hebben ons goed geamuseerd. La victoire tant espérée n'est pas arrivée, mais au moins il y a eu du spectacle et il y a eu la bagarre et il y a eu de l'amusement. Zelfs zonder de verhoopte overwinning heeft de Honda Civic Art Car zijn sporen nagelaten in het TCR Benelux kampioenschap. En deze wagen zal nog lang worden herinnerd.